Nee, dat niet. Heb je hier lekkere dingen mee? Oh ja, we hebben lekkere dingen. Abonneer op ons kanaal en deze video. En? En? Duimpjes. En duimpjes omhoog. En doei. Doei. Tot zo. Sarah ligt lekker te genieten. Zien jullie dat? Maar net zonnetje. Zonnetje. Veel te veel zon. Ja, maar ik is niet. Nee. Wow, kijk. Water. Ja. Nou, dat kunnen we vandaag ook wel doen. Ik mag wel nat worden. Jawel, hè? Ja. Denk je dat? Je mag zo veel, want ik ben toch droog. Ja, dat is waar. Ja, het zonnetje schijnt toch? Ja, maar zonnetje gaat weg. Krijg ik weer zo koud? Ik zeg toch eens zo koud? Ja. Eerst even plassen, denk ik. Ja, dat doen we wel. Op zoek naar een wc. Kom, deze kant op. Daar zullen de wc's zijn. Daar zijn wc's. Dan gaan we eerst naar binnen. Dan moet je naar binnen. Ik ga wel even plassen. Kijk, hier zijn de wc's. Het is binnen lekker rustig. Ja, goed zo. Ik wil eten. Ja, ik heb al geplast. Nu is Jaylee, Silver en Julian even wachten. En ik? Nee. Moet je plassen? Nee. Weet je het zeker? Nee. Nee, weet je niet zeker? Nou, op zoek naar de diertjes. Zijn we de leeuwen? Ja. Nee. Hé, dat is gewoon een vissen daar. Ja, een dakje. Toen bij Legoland, dus bij Denemarken, was het echt leuk. Ja? Gewoon te vissen. Ja. Heb ik vishengel mee? Nee. Helaas. Ik kan het beter zien. Ja, dan kun je het beter zien, maar nu zie je niks. Oh ja. Naar boven. Hier is Jules. Dat is een grote. Kom maar. Kijk. Nee. Naar de mee? Op zoek naar andere dieren. Wat is er? Dit. Ja, het is zo'n netje. Wat doe je hier zitten? Daar zit niks. Insecten. Ja, naar binnen! Ja, daar gaan we naar binnen. Jungle. Jungola. Jungola. Kluisjes? Ja? Ja, dan kun je spulletjes kwijt. Okay. Nou, doe maar open. Jungle! Sarah gaat slapen. Helemaal open trekken, hè? Goed zo, dankjewel. Oeh. Snakes. Ik mag een keer vliegen op mijn hoofd. Ja, dat kan. Ja. Hele kijk, ik maak je pas in. Kijk, hier kun je ook langs. Dan kun je dan pas belopen. Daar kan ik niet langs, maar. Kijk, hier zit een tiller. Nee, hier niet, denk ik. Ja? Oh? Kijk, zie je? Zie je ze al dan? Kijk dat! Oh, oh ja! Ik zei het ja, toch? Is die echt dan? Ja, die is echt. Kijk maar! Oh, wat vlechtig! Ja, jongens! Wow! Wow! Heel de wereld! Dat is mooi, man! Kom! Heel de wereld! Heel de wereld! Echt? Kijk, daar is een echt krokodil! Is die echt, denk je? Ja, ik weet het niet. Ja, ga je vertellen!
Wat ga je vertellen? Gaan jullie mee, jongens? Niet erg, toch? Vlinders zijn mooi. Ja. Vlinders zijn mooi, ja. Vlinders zijn mooi. Ja, doe maar even in je boek zetten. Kom maar, vlinder. Je gaat zitten, misschien gaat hij dan. Nee, niet doen. Nee. Een nepboek? Ja, dat is een nepboek, ja. Vallei. Nou, loop maar door. Doe de deur maar open. Oeh, het is hier al lekkerder. Oh, heerlijk. Ah, Sjoe, die loopt achter me. Wat is er lawaai? Geluidjes. Oh, wat is het hier lekker. Cool. Hey, olie van de vallei. Ja, daar gaan we nou heen. En ook in de bootjes. Nee, niet eten en drinken. Oh, het stomme zonnetje zit in Sarah's gezicht. Hier nog niet, zo. Nee, nog niet. Zo. Nee, dit is hier de olifantenvallei. Er zitten hier toch geen apen? En apen doen toch niks. Hele en Chili's daar binnen. We gaan mee. Deze apen is schattig. Oké, dit is het. Vier. 25 kilo is Chili. Want hij staat op 4 kilo al. Kijk maar. 3,5. Zo maar, nu Haley. Oeh, Haley is ongeveer 24 kilo. Ik ben meer. Ja, nu Julian. Wacht dan. Wacht, hoeveel win? 4 kilo is het. Gewoon standaard, hè? Wat? Hoe dan? Zonder je. Nee, geeft niks. Jij bent 36 kilo. Ja, ben ik nog zwaarder. Ja, maar jij bent ook ouder, hè? 36 kilo, dat is niet zwaar. Sylvan is ook groter en ouder. Maar jij moet ook nog. Ja, ik ga ook, geen probleem. Oh my god! 62 kilo! Nee, moet je ook afrekenen. Ja, ik wou net zeggen. Hij stond hier. Nou, dan vallen we mee, hoor. Hoe zwaar ben jij dan? Ik ben zwaarder, hoor. Oh my god. Oh my! Niet zo schreeuwen. Ik ben bijna tegelijk. Ik ben 64. Nee, Sarah. 64 kilo. Nee, Sarah. Ik ben 64. Ik ben het zwaarste van allemaal. Nou, Sarah. Nog bijna te slapen en jij schudt haar wakker. Nou, Sarah. Nee, Sarah is ongeveer 6 kilo. 6,5 kilo. Dus ze is laatst geweest. Te gewogen. Ja, daar moeten we heen. Oh. Waar gaan we nou heen? We gaan verder. Misschien wil de rest ook wel, jongens. Niet alleen zitten eten. Pak maar even, pak beter even die zak pakken. Ja, dan kunnen Chili en Sylvan, pak maar Chili. Sylvan ook op krijgen. Dat is een lekker. Ik vind deze lekker. Nou, gestort. Nou, Chili staan, maar ik zie je niet. Chili, weet je wel? Haley, weet je bukken, anders zie ik Sylvan niet. Ze zijn neergestort. Kijken! Haley, een beetje aan de kant. Ja. Ja? Ja, klaar. Ze zijn neergestort. En hij is ook helemaal verroest. Ik kan wel. Ja, dus daar kan ik ook rennen. Ik kan niet heel slow lopen. Ja? Eerst deze! Eerst die? Ja, daar mogen jullie doorheen, want daar kan ik niet doorheen. Met de kinderwagen. Nee, dat moet door. Hey, lief, voor je kijken. Ik zei toch, die apen zitten los! Ze bijten er zelf. Ik zei toch, die apen zitten los! Yeah, yeah.
Doe maar niet aaien, jongens, hoor. Niet aaien, hoor. Zeg jij? Oh ja. Als je de ganse dag gaat geloven zo, dan lukt het. Ja, precies. Jij ook wel, goed oefenen. We gaan zometeen heel hard over de kop. Nee, we gaan niet over de kop. Een grapje. Laten we gewoon naar op de kijken. Zit ook krokodillen hier? Nee. Oh. Dat wel. Zit daar de achterkant? Nee, nee. Dit, ja, dit is een achterkant. Dit is een attractie. Oh, dat durf ik ook in de achterkant. Dit is een attractie. Ik wil de achterkant. Ja, de afstand is mega leuk. Ja, alsjeblieft. Daarom. Misschien was dat ook wel plas. Ja, dat dacht ik. Dat is het wel. Oh, ik zie het wel. Ik zie het wel. Hé, kijk maar. Nee, dan kan je zelf doen met een pistool. Het is pistool water. Denk op, dat zie ik ook wel. Ja, waar ben ik nou? Hé, wij mag niet staan. Kijk, je mag niet staan. Nee, wij mag niet staan. Zo klein en dan een olifantje dan te zien, hè? Ja. Oh, kijk, daar ben je van. Dan gaan jullie straks nachts slurpen, spuiten met zijn slurf? Ik denk dat hij zwanger is. Dan heb je gelijk een douche. Ja? Hallo! Oh! Hoe zijn jullie? Ja, ik ben niet. Oh, dat is een ook. Ja! Mooi.
Donder en bliksem, man, wat ging het flink tekeer. En met een klap stortte hier mijn vliegtuig neer. Ik werd wakker en keek goed om me heen. Niets of niemand, hier zat ik dan alleen. Hier in de jungle moet je overleven. En hoe het gevaar in de wildernis. Kijk met me mee. En samen gaan we leren en ontdekken hoe het leven in de jungle is. Hey lieve mensen, mijn naam is dus Jim. Ik heb leren overleven hier in de jungle. Wat tof dat jullie hier in geen boeddha zijn, want misschien schuilt er tussen jullie wel een echte natuurkenner of een echte safari. Wie heeft er naast zich een dappere van stoer iemand zitten? Ja, Finnes, dappere stoere mensen. Niemand? Allemaal bange poepers, jongens, kom op. Echt voor altijd gelukkig, ja. Hé, vertel eens aan Jim. Ben jij stoer, dapper en zonder angst? Ja, een beetje, want alleen de slimste, die leven hier het langst. Nee, een bange poepers. Hou je ogen en oren niet open. Want hier gelden de 5 regels van het hoofd. Waar komen hier in de jungle moet je overleven. Hoe er doet gevaar. In de wildernis, kijk met me mee en samen gaan we leren en ontdek hoe het leven in de jungle is. Ik heb mijn weg weten te vinden tussen de allergrootste planten en bomen en tussen de allerengste diersoorten en in barre weersomstandigheden. Sinds ik ben neergestort met mijn vliegtuig, denk ik aan het leren van deze machtige omgeving. Elk blad, elk diertje kan jouw redding zijn. Ja, of je einde natuurlijk. Je kan wel zeggen dat het overleven in de jungle niet voor iedereen is weggelegd. Maar lieve mensen, vandaag is een bijzondere dag. Dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij Jim's Jungle Test. Woehoehoe! Dank jullie wel, dank jullie wel. Moet zijn, achter ogen. Ja! Ja, de laatste mensen hadden het goed. Hey, je had het goed. Wat is je naam als je vraagt? Is dat dit Julia? Dat is het allereerste keer dat ik tegenkwam in de jungle. Nee, ik zei dat. Ja, maar ik lag op de grond. En Julia, ik kon me nauwelijks bewegen. Heel langzaam. Kwam ik overeind. Deed mijn ogen open en daar, Julia. Van dit hier, op me afgekomen. Achter ogen kwam er op me afkruipen. Maar ik had gelukkig, Julia, in de boeken gelezen dat ze hele slechte ogen hebben. Dus er was helemaal niks aan de hand. Nou, Julian, zo heb je vrij rond. Ik ben hier eentje zitten bij de kist. Ik zal hem even pakken en hem even zien. Julian, je hebt pech. Maar mocht je een roodkind volgens mij tegenkomen, even bij je voeten kijken. Gewoon even naar mij toe brengen en zo op je t-shirt. Niet op de blote handen. Dat hoeft helemaal niet. Ze eten muizen, jonge muizen en jonge krekels. Niks aan de hand. Zo zijn we eigenlijk beland. Wij eten of gegeten worden. En ik wil jullie voorstellen aan een aantal dames uit de jungle die mij elke dag een eindje komen brengen. Kom eraan! Hoe dan? Hoe is het dan? Hoe dan? Mag je een applaus voor de dames, vond je? Dan heb je ze aangeleerd. Elke dag een ontbijtje. Even wat eten. Hij heeft echt spieren voor de tuin. Ja. Dat is gewoon kracht niet. Ik kan. Toch? Even lekker eten. Ja. Julian, Haley en Jay liggen door het parcours. Sarah heeft flesje. Sarah heeft fles gehad en nu gaan we weer verder, Sarah. Nu gaan we lekker te slaan. Ik hoop dat we gauw uit deze hitte zijn, want het is hier behoorlijk warm.
Ik ruik olifanten. Oh, volgens mij gaan we eruit, of niet? Oh, kijk eens jongens, de olifant staat daar. Kijk eens hoe mooi. Oude oma's. Heerlijk. Hey, dit is hier een stuk beter, jongens. Ja, dan zonken gaan we in de zon. Kijk, daar kun je een paadje lopen. Oh. Hey, Lee. Daar sta jij. Hey, is wel jong. Nee, hoor. Wat lief. Kijk, die baby komt eraan. Welke baby? Ja, baby olifant. Ik word hier de hele dag blijven staan. Dat is ook lekker cool. Ja, kom. Ja, we gaan weer verder. Ja. Lief. Oh, kijk daar. Ja, lief, hè? Zo klein. Kijk nou. Kom verder. Die is ongeveer net zo groot als jou. Nou ja, zeg, gaan we langs. Hey, jongen, die is wel. Die is wel kleiner, denk ik. Ja, weet niet, kan ook zo lijken, hè? Ja, ook is iets groter. Nee, ik ben net zo groot als je grote olifant. Niet. Nou. Kom! Ja. Dokter! Oh ja. Zeehonden? Jelly? Nee, dat zijn helikopters. Oh. Zo, Chungola zijn we uit. Nu naar de volgende. En dit is Serenga. Hier is ook lekker. Mooi. Ik wil eerst. Daar wil je eerst heen? Hé, neemt Haley over daar. Kijk op de steen, kijk op de steen. Waar komt Haley? Gaat je een beetje lief? Ja. Ja, Haley. Goed zo. Dat is toch lief? Mama, kijk dat. Dat is zo'n bed. Oh ja. Oké. Hey. Hallo. Schatten. Kijk, dat is een bed. Ja, ik zie het. Een hele hoop. Schatten. Ja. Met zijn hoofd zo. Pool, ingang. Moeten we daarheen? Dan moeten we hier toch naar beneden. Ja, dat dacht ik ook. Maar... En dat is een pool. En? Oh mijn god, kijk daar. Zie je? Zo, door je. Onder water ligt hij. Daar nog een, daar achter hem. Oh, hij ligt te slapen. Daar achter hem nog een. Ja. Het is hier lekker rustig, er zit niemand. Ja. En dan wordt hij in één keer wakker. Kijk, daarachter ligt hij. Ja, hij is wakker. Zo, kijk. Zo. Even ademen. Ligt er nog een? Huh? Hij ging even ademen. Van de grote beesten, hè? Ja. Kijk, ook nog een klein. Oh ja. Ook nog een klein. Ik wil daar ook in. Ik wil ook weer in die trein. Jij wil ook in die trein. Oh, die trein. Ja, maar ik wil ook in die andere trein. Ik wil verder achterin. Ik wil ook in die trein en in die trein. Oké. Okay. Nou ja. Moeten we eerst eens kijken hoe we er komen. Ik wil in die en in die daarheen. Oké. Okay.
hoog ga je naar Jelly? Ga je achter staan? Ja. Nou, schrop Adam dan uit. Nu Julian. Ja. Schrop Adam, hey Jelly gaat eruit. Goed zo. Nu schrop Adam Julian. Ja. Schrop Adam Julian. Hallo, schrop Adam Julian. Nou, ik wou uit zijn huis. Ja. Nu schrop Adam Haley. Schilpad is wel genoemd naar een slang, hè? Schilpad is een slang, hè? Hallo, schilpad. Ik wil ook nog. Goed zo. Ja, we gaan nou, eens kijken waar we nou heen gaan. Daar! Naar de leeuw! We zijn bij de leeuw. Ja, we zijn bij de leeuw. Ja. Zie je ze al? Nou. Ja, dat klopt. Ik zie nog niks. Ze zijn lekker aan het schuilen, denk ik. Dat is wel een lange rij hoor, jongens. De giraffes zijn de hoogste landdieren op onze planeet. Kijk hey, naar die mensen. Ja. Ik krijg die wets van. Hier aan onze rechterkant een kudde impala's. En de impala's zijn de springkampioenen van de hele savanne. We laten de Afrikaanse savanne heel even achter ons en we reizen nu eerst door naar de Aziatische woestijn. Kijk als je jezelf ziet zitten. Oeh, allemaal zand gaat door de lucht, door de wind. Kijk, die rode top. Ja. Oh ja. Kijk dan. Kijk die kleine. Oh kijk, kijk die. Kijk hoe goed het is. Ja, zo. Zo'n rode kop dan ook. En kijk die. Kijk die. Kijk die daaronder. Die is giraf mag niet voeren, staat er duidelijk op. Ja. Nee, niks in de buurt. Wel neushoorn. Ja. Ja, altijd ben je wel. Ja, dat is wel mooi. Ja. Ik wil deze. Zeg maar, oh. Echt?
contant. Kijk hier, kijk, slussertje. Oh ja, nou gaan we daar kijken. Mag ik een slusspapier? Even wachten, we moeten even daar kijken. Slusspapier is lekker. Gaan we hier met dom zitten? Nee hoor. Jij kan dat? Nee. Kom maar slusspapier. Je hebt aardbei. Jullie hebben alleen cola met, wat heb je, appel of zo? Nee, dat lijkt zo omdat die zijn niet. Oh, dat is gewoon een witte. Nee, jullie hebben drie kleuren. Ja. Een silver sundae. Ik ruik naar dit, ik ruik nou steeds cola. Ja? Is dat lekker? Hij is koud meer! Ik kan deze niet meer vasthouden. Zo koud? Ja. Ja, dat moet wel vasthouden. Want als we hem neerleggen in de kinderwagen, valt het eruit. Heel ik niet doen. We staan met z'n vieren in het trein. Ik weet niet of zij mij zien. Maar die andere beesten staan mij wel aan te gapen. Julian zit daar. Waar is Julian? Haley, Jaylee, Sylvan. Oh, die boot? Haal hem maar even op. Sarah slaapt hier lekker. Deze even een beetje over voor de zon in het gezicht. Maar dat doe ik niet helemaal dicht uiteraard. Lijkt wel zo, maar dat is niet zo. Kinderen gaan op de boot. Hey. Kijk! Hey, drie! Jaylee, kijk! Drie, Julian! Weet je wat hier zo leuk aan is? Ja, ja. Oh ja, heel veel. Op de rotsjes. Of ze zitten onder water. Hey, hier ook! Hier! Ja, dat vind ik juist leuk! Het stinkt nog niet zo goed. Ik ga zo even kijken waar ik langs kan. Doei! Kijk! Moet je eens kijken! Ze krijgen vis, denk ik. Oh. Lekker visje van die mevrouw. Helemaal roze. Wil je jou zien? Laat eens zien dan, Chili. Kom eens. Jou is bruin. Is heel erg? Nee, nou een beetje. Chili had toen het ergst. Kijk. We zijn al bijna bij het einde. Niks. Ja, wel verkleurd. We zijn al bijna bij het einde. Bah, niet doen. Oh ja, er zijn niet de vissen meer. Kijk, daar komt ze weer aan. Hij spuugt gewoon. Hij deed mij na. Ja, zoals krijg je het in je gezicht terug. Nou, kom.